Goedemiddag hoogheden. Wie gaat het zo met toch? Want je hebt natuurlijk al het een en ander achter de rug. Maar ik heb gehoord, je hebt een heel hoog beerpiepgehalte. Dus je weet van de roet in de hand. Daar weet je al, het carnavalsgebeuren, daar weet je alles van. Wie heb je het zo de afgelopen tijd al gehad? Want je hebt het een en ander achter de kiezen zo. Je hebt het een en ander al meegemaakt. Wie gaat het zo met toch? Ja, prima. Ik bedoel, je zegt nu dat we veel al meegemaakt hebben omdat we van de Beerpiep afkomen. Maar ik kan u vertellen dat het niet te vergelijken is. Het programma zit ganzangers in elkaar. Dus heel wat intensiever. Bij de Beerpiep hebben we ook wel eens activiteiten door de week. Maar voornamelijk in het weekend. En hier is het vanavond uitkomen op Prinsenbal. Is het de ene achtbaan, hè, zo wordt het ook al vergeleken. En die stopt niet meer. Die gaat alleen maar door wie ze als woensdag. Ja, en nou, dit is natuurlijk het hoogtepunt, dadelijk ten optocht. Dus dat is helemaal geweldig, liep me zo, om dat als slot eigenlijk mee te maken. Wie vindt jij dat nou dadelijk op te wagen? Ja goed, ik heb eens goed geteld voor mezelf dat ik inmiddels al voor de 32 of 33 kan meedoen met de optocht. Maar dit is natuurlijk wel weer een ganz ander plaatsje wat ze nu steeds. Dus het ding wat zo in zijn plaatsje roet. En ik denk dat we er met z'n drieën ontzettend van gaan genieten. Maar alle drie hebben we al meer op de wagen gestaan. Leon en Peter zelf als hoergeit op de wagen van de Beerpiep. En ik denk dat je die volgt meer een euro moet stellen als aan mij. Ja, dan stel ik hem aan nog. En wie zal ik hem stellen? Aan nog? Ja, doordans. Ja, wie gaat het zo bij de Beerpiep? Ja, dat is hetzelfde gevoel. Ik zeg, wat zo'n hoergeit bus. Dus iedereen heeft hetzelfde gevoel. De voorbereiding, alles erop en eraan. Dat is bij ons niet anders dan met een oelers. En dat is bij ons, wij doen op onze manier, de oelers op hun manier, allemaal super. Maar als er als hoergeit op zo'n wagen staat, en nou wat Marcel ook zegt, deze, de laatste nummer, ja, we zien het altijd en dat is natuurlijk geweldig mooi. Dus daar zoek ik me hartstikke bij aan, bij de nodigheid. Ja, fijn. En dan nou alle drie op deze wagen bij de oelers. Nou, geweldig. En als ik nou zo om me heen kijk, als het nog heel even, dan komt het zonken. Dus we hebben dus eigenlijk wel heel erg veel geluk met het weer. Want vanmorgen dachten we van nou, als dat maar goed gaat. Dus we hebben heel veel geluk met het weer. Ik wens ook nog een hele fijne vastelovend. Heel veel plezier dadelijk op de wagen. Ja, en heel veel vastelovensplezier nog. Dankjewel. We zien nu de schoolbus aan ons voorbij trekken. En de schoolbus, daar zitten altijd de familie van de Rot van Elf van de Oeles in. Ze trekken elk jaar mee en daar begint de optocht ook mee. Hallo, 3 keer niks? Dus 3 keer niks. Wat is 3 keer niks? Er steeds al 3 keer niks. De optocht wordt steeds kleiner. Dan moeten meer deelnemers komen. Ja, dat vind ik ook. Maar wat kunnen we eraan doen? Mensen enthousiast maken. Hoes aan hoes gewoon. Flyers, alles moeten we eraan doen. Oh, oké. Anders wordt een optocht verloren. Ja, dat zult ze zien, hè? Zeg succes! Joekskapel Patat en Elke. Zij hebben als motto: drink 10 tas beer, leeft een dag, wie truiten er neven en nog niet zo zaag. Zij trekken elk jaar mee en maken een heel erg leuk stuk muziek. De Gonzo-bar. Zij hebben als motto: wij roeien tegen de stroom in. Een hele leuke groep met mooie kostuums en hele mooie smink.
Ze hebben de eerste prijs gewonnen voor kleine groepen. Vastgelovend gezelschap Jonge Jongen. Zij hebben als motto: naar links, naar rechts, wat is er aan de hand? Alles is krankzum in Tegels Wonderland. Ze zien met 22 personen. De knotsgekke wereld van Alice in Wonderland, Os Tegels Wonderland, waarin alles krankzum gebeurt ten opzichte van de wereld. We go no En jarenlang gezond en wissen op het beste brieven blijke kost. Maar nu is het zo weer en heb ik het recept voor de allerbeste vasten overstrek. Nu staat dat confetti op de dansvloer neer en wees Vastgelovend gezelschap We Gaan Door. 2 groepen van het vorig jaar, Zusewel en Die Sporen Niet, die zijn ermee gestopt. Maar dooruit zijn enkele leden en die hebben zich bijeengegooid onder de naam We Gaan Door. Hallo, gij ziet trots op Belveld? Ja, we zijn heel trots op Belveld, ja. Hoeveel ziet gij zo trots op Belveld? Nou, dat is de actie geweest die in Belveld geweest is met de pleitjes bij de Jumbo. Ja. En die beelden we niet uit, maar omdat het hier krankzum is, lopen we met het motto van Belveld in het eerste optocht. Oh, geweldig. Nog heel veel succes. Dankjewel. Hallo, gij gaat voor de groepsprijs? Ja, zeker. Oh ja, en wie gaat je dat doen? Alles krankzam, hè? Oh, het is krankzum, oké. En we zien Nou. veel vuur, hè? Ja, dat zie ik. Nog heel veel succes. Ja, dank je. Het Holtstruit. Uw motto: met het weer op de kop genieten we volop. Het is in een hele mooie wagen en een kleurrijke groep. Ze zijn helemaal in het blauw. Delen ook veel snoep uit. Het morgenbuur, net zo wie vandaag, precies zo wie het huur. Ja, ik weet het zeker, morgen. Zij kregen de tweede prijs voor grote wagens. Bovenop is wie vandaag wil het niet. We weten nog als ik dan nog sleet. Het is vandaag in de dag, even ons en opdrinken, niet is geslaagd. Vandaag het goede kind vandaag in de dag. Ton Dink. Hij kreeg als vaatse de tweede prijs. Hallo, dat gezeik van mijn moeder, wat bedoelt je daarmee?
Ja, dit is het hele leven al één gezeur en één geklaag en dan ook nog het andere gedeelte nog erbij. Ja, het is eigenlijk te veel om te dragen. Eigenlijk, ja, dat gaat niet meer, hè, nee. Eigenlijk, wij hebben het gelukkig droog gehad vandaag. Dat moest je wel zeggen. Ik hoop dat zij het ook droog geldt. Dat hoop ik, dat hoop ik. Nou, in ieder geval succes ermee. Ja, dank. Tigwebs zelf. Het motto: wij draaien door vuur een schone vastenavond. Ze hebben de wasmachine bezig en daar hebben ze het heel erg druk mee. De was gaat erin en eruit en ze sjouwen met de kleien rond. Leuke groep. Wie later, wie zater? Ja, zeker. Weet je waar mijn sloopkamer is? Nee, ik zou het niet weten. Oh, wat jammer. Je weet het zelf ook niet meer? Nee, joh, wie eier dat ze wuurs. Wie zaten, hè? Oh, dat zou kunnen. Maar ik hoop dat ik het nog kan vinden. Och, geniet ervan. Vastelovend samen, hè? Ja, vastelovend. De meentjes in nog vrij, verrent terrein de Venloskassen. De de nul, het mooiste is. Vastenavondvereniging De Neetnekken. Dit jaar duidt de Neetnekken alweer voor de 20ste keer mee aan de Tegelse optocht. Zij zien in de categorie kleine groepen. Ze zien met 3 personen. Het motto is Tegelse vastenavondskrakers. En overal ik heb verloren. En wat ben ik van alle jaren. Dat ik de lieve verloren. Als alt-prins van de Wortelenpin trek ik mich terug. Misschien heb ik nog een kantje om ook prins bij de Oeles te weren. Kun je ook oppikken, mevrouw? Als het zoiets is. Ja. Hartstikke bedankt. Jij ook bedankt. Ja. Harmonie sempre avanti. Zij hebben als motto Krangsum. Sempre avanti die lopen al jaren mee en maken een heel mooi stukje muziek. Nou, kijk eens hier, wat een prachtige kleurrijke groep. En 23 maart dan komen ze langs de deur. En dan met een bloemke.
jeugd. Nu zien we de brandweerauto voorbij trekken en doorin de jeugd van de Beerpiep. En die hebben er wel plezier in. Gezelschap de Beerpiep. Een leuke groep en daarachter is een kleurrijke groep. Op de wagen daar zit Danny en de adjudanten zijn John en Mark. Vastenavondgezelschap, zo gezag, zo gedaan. Zij hebben als motto Krankzum. Wij draaien de rollen eens om. Het is een grote groep en zij hebben de eerste prijs gehad. Nu hebben de mannen de rokjes eens aan en maken een dansje voor de prinsenwagen. Misschien moeten ze nog een beetje oefenen met dansen. Het is een leuke groep met veel jeugd. 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst, was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst, es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen, roll das Fass mal rein. Wir trinken zusammen, nicht allein. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen, roll das Fass mal rein. Wir trinken zusammen, nicht allein. Dann wollen wir schaffen, 7 Tage lang, dann wollen wir schaffen, komm fass an, dann wollen wir schaffen, 7 Tage lang, dann wollen wir schaffen, komm fass an, und das wird keine Plackerei, wir schaffen zusammen, 7 Tage lang, wir schaffen zusammen, nicht allein, und das wird keine Plackerei, wir schaffen zusammen, 7 Tage lang, wir schaffen zusammen. Keteliers. Zij trekken elk jaar mee. Een grote, kleurrijke groep
met heel veel muziek. Dan wil ik een juffrouw Lux die natuurlijk niet probeert. Hier zien we vors Lucifer Joost Koring op de wagenstoel. Hallo, het spektakel? Ja. Ja? En wat stelt het voor? Dan hebben we een spekje aan een takelbos gemaakt en dan trekken we nog steeds een moei. Ja. Dan zien we dan een moeier gaan takelen. En we hebben ook partypoppers en die gaan we ook nog afknallen. Oh ja? net Wat als- leuk. Een soort van spectaculair. Ja, dat is zeker spectaculair. Leuk zegt dat je, maar het ziet geen mooi. Ook als echt een spekje, hè? Dankjewel. Mooi, nog veel plezier. Zij kregen de debutantenprijs, de eerste prijs, en voor de jeugdgroep de tweede welverdiende prijs voor deze mooie dametjes. Joekskapel Sokkerpeek. Uw motto: als mannen achter ons op de ker, maar wij trekken de ker. Ze spelen een heel leuk stukje muziek. We zien hier een kleine groep dames voorbij trekken
En ook hij weer heel veel kleintjes die meegaan. Nog echt tegels. Het is een kleine groep en ze hebben de tweede prijs gekregen. Uw motto? Niet om hem te krijgen. Niet om hem te krijgen? Zeg maar, we proberen ook met de kegels de bel om te krijgen. En dat is lastig. En dat is moeilijk. Ja, Maar ja, ik zag het net gebeuren. we laten het een keer proberen, misschien lukt het. Misschien lukt het. Ja, nou, succes nog. De kinderen van Wie Later, Wie Zater. Het is een jeugdgroep en zij kregen de derde prijs. Hun motto? Maak ze het bond en valt ze op tien pitje, dan toveren wij toch kunstig en gebitje. Als de buurman het niet flikt, als ze nog de tempo trekt, die een voicemail in te spreken, dan geen hoe ze het heeft gefikt. Ja, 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 ja. Wie later, wie gaat er? Wie zullen het kennen? Hallo! Wat is dit mooi! Je kunt maar weer er klein mee beginnen, hè? Ja, jonge leren staat gedaan, ja zeker. Ja, leuk. We zijn met 18 kinderen erbij. En die gaan met 18 kinderen zijn we erbij en die gaan overal mij naartoe. Leuk! Ja. Veel plezier! Dankjewel. Wie later, wie gaat er? 11 jaar, bijna wat verloren samen. Wie van de Kennen? De Hanenburgers. Zij trekken in Tegelen voor de 20ste keer mee. Een mooie, grote, kleurrijke groep met veel muziek.
mooie wagen waarin alles beweegt. Ze winnen de eerste prijs voor de grote wagens en dat is wel verdiend. De Zaten Eikes. Ook de Zaten Eikes kon krankzum. We zetten ons tegels op de kop en ze kregen de eerste prijs voor de jeugdgroep. Hallo, gaat het zo goed met die? Ja. Ja? Gaat het goed met fietsen? Ja. Ja? Veel plezier nog. Kijk eens hoe zien dupjes, een prinses in Tegelen. Wat heb jij nou allemaal dupjes verzameld? Oh ja, ik was heel creatief. Ik had heel veel dupjes, ik dat doe ik toen naar mij. Ik denk ik gewoon met de vastenavond, ik wil niet even de kans zo'n gewoon lekker meedoen met zijn optocht. Ja, dupjes. Geweldig. We maken dan gewoon de mensen dupjes uitdelen en dan kunnen ze ook eens kijken. Nou, al het mooie, al het kleurrijke in de vastenavond en misschien op zoek naar een prinses. Leuk zeg. Ja. Veel plezier. Vastenavondgezelschap de Lapswens. Zij zien met 22 personen. Met het motto Krankzum in de kop hebben ze dit jaar kerst en vastenavond en de jaargetieën doorheen gegooid. De pop achterop beeldt de Lapswens uit die met vastenavond de arreslee van de kerstman en zijn 2 rendieren verhoed door de Tegelse optocht jaagt. En verwijzend naar alsmaar de wisselende temperaturen en het klimaat, zult je zien dat onze wagen vol ligt met sneeuw. Zeg, dit is echt krankzum, hè? Ja, dat is echt krankzum, ja. Maar ze horen het ook. Ja. Dat was het motto van dit jaar, dus. Ja. Leuk gevonden. Jazeker. Ja. Van vastenavond nog. Ja, dankjewel. Veel plezier. Dank je. De BBB is in de vriendengroep ontstaan op het Marianne. Ze zien met 12 personen. Ze doen voor de 15e keer mee in de Tegelse optocht. Verkleed als Tegelse pannenkletsers hebben ze letterlijk de kop voor de plank in plaats van de plank voor de kop. Krankzum. En ze kregen de eerste prijs. We zijn heel blij met de motor dit jaar, krankzum. Precies. Hebben we eindelijk geen plank meer voor de koop. Dit is zo makkelijk. Hey. Jos Verbong en Paul Dix. Daar zit me het dwars. Zij kregen de eerste prijs voor paren. Ja, dit is wel echt heel zwaar, hè? Oh, maar een zware nacht gehad. Dat heb ik echt zwaar op het leven, dat man, nee. Ja, dat geloof ik. En moet je nu nog de hele optocht doortrekken? Ik neem het aan van wel, want dat staat niet op. Nee, dat staat niet op, dit ding. Dit ding, ik blijf lekker liggen. Dat zit hier lekker op, dat is keizwaar, dat werken. Ja, we zijn gelegen. De zon begint er buiten te schijnen. Ja, jammer genoeg. Dus ik denk dat geen... Het regen voordien. Ik denk dat geen grote pech hebt. Ja, weet ik wel zeker. Ja, nou toch nog een beetje plezier. Ja, dank je, dank je. De boerenwoord trekt aan ons voorbij.
altijd weer een heel mooi gezicht. Boerenbroedersgezelschap maakt een dansje voor de Prinsenwagen. Jeugdboerenbroederspaard 2019, Appie Fiete en Julian Brokman. Klinkt morgen naar Griek en ik zing mee. En nu trekken ons voorbij het Boerenbroedersgezelschap 2019, Ruud en Kim Gommans Levens. En de getuigen zijn Dave en Steffi Schel-Helmes. Hallo, wat is dit voor een mooie prinses? Ja, ik hoop dat ik vanavond prinses weer. De eerste prinses van Tegelen. Oh, dat zou geweldig zien, hè? Ja, dat zou heel geweldig zien. Dat krijg je vanavond te huren. Ja, vanavond kennen de mensen op ik stemmen in het Witte Hoes. En dan krijgt u hier of ik het weer of niet. Nou, ik hoop dat ze heel veel stemmen krijgt. Dat hoop ik ook. Succes! Dankjewel.
hele leuke groep. Uw motto, krankzum of niet, wij maken al 5 jaar drumbeats bij de Vleet. Gaat hij bij jij? Het is een middelgrote groep en zij hebben de tweede prijs gekregen. Gaat hij bij jij? Ja. Je hebt een mooie locomotief gebouwd. Jazeker. Ja. En heb je ook een beetje plezier erin? Ja, twee maanden. En nog één middag afbreken en dan is alles over. Oh, kijk aan zeg. Ja, Je kunt toch straks volgend jaar wel metnemen, hè? Ja. Dat is 60, dat is dubbel op. Ja, dat is ook krankzum, hè? Dat is ook krankzum. Fijne vasteloven. Ze lopen al mee voor de 32e keer. Het is een vriendengroep die is ontstaan uit de buurtvereniging De Heide. Motto, dat lukt gesmeerd. De Boekeniers. Uw motto, samenleven is samen kapen. Het is een grote, kleurrijke groep met mooie kostuums en heel mooi gesmeerd. Leuk om naar te kijken. Zo, dat is echt een snoepwinkel hier. Dat is één grote, ja, dat is ongelooflijk. Ja. We hebben de schat gevangen, hè? Ja? Ja, dat is alleen maar slok, hè? Ja. Alleen maar slok. Alleen maar Geld hebben we niks aan met deze dagen. Ja, zo klopt. Alleen maar snoepen. Kijk, je kunt de vaste tijd weer. Nou, je hebt nog heel wat hoe te delen. Ja, veel plezier nog. Dankjewel. Motto, gans Belveld draait door. Ben jij voor de gein, trekt aan ons voorbij. Hallo, jij het een beetje met thee? Ja. Was ze dat vermoedouwen nou? Ja. Ja? Leuk. En wat bist dich mooi? Hé, geweldig. Het jeuk weer. Ze zien
helemaal in Mexicaanse stijl. Het zijn kleine wagens en zij kregen de tweede prijs. En hier zien we de mooie wagen in Mexicaanse stijl aan ons voorbij trekken. Zeg, wat ziet jij van plan? Ik ben mijn slaat kwijt, ik mis hem. Maar, Ik mis vandaag. maar jongen, en wie kent dat nou? Ik weet ook niet wat er gebeurd is. Op de neef geschoten heb, ik weet het niet. Ja, dat denk ik. Ik denk het ook wel. Ja. Ik ben gewoon een beetje kapot. En hoe wordt het zoeken? Ja, zoeken. De ganse tijd al aan het zoeken. Maar kan ik het nergens vinden. Zet je wat passen doen? Nou kom. Succes! Dank je. Vastenavondgezelschap bijeengeschooid. Zij zijn helemaal in Oosterse sferen. Een mooie, kleurrijke groep. Kom los via die ene drinken. Kom we doen nog Alibaba heen. De caravan, de trekt verder op de zoon van het oost. De zoon van het oost. De zoon van het oost. De caravan, de trekt verder op de zoon van het oost. De zoon van de zoon van het oost. Ik heb een winkel gezien met limonade. Ik stond met de hand voor het paard. En ik dacht van geld, dit is wat kan me wachten weer. Beurselbiers met limonade. Zij kregen de eerste prijs voor kleine wagens. Kom los via die ene drinken. Kom we doen nog Alibaba heen. De caravan, de trekt verder op de zoon van het oost. De zoon van het oost. De zoon van het oost. De caravan, de trekt verder op de zoon van het oost. De zoon van de zoon van het oost. Ik heb een winkel gezien met limonade. En kijk nou eens heen, wat een mooie wagen aan ons voorbij trekt. Kom we doen nog Alibaba heen. De caravan, de trekt verder op de zoon van het oost. De zoon van het oost. De zoon van het
43, dat had eigenlijk nummer 43 moeten zijn. Want ze lopen mij voor de 43ste keer. Ze zien met 3 of 4 mannen en 1 vrouw. Oranje bestaat 50 jaar, dus ze verdienen wel in de krans. Maar Duk zien we weers of kans. En in dit jaar, waar de Oelesvorst G. Cornet afscheid neemt, is het voor u de vraag, is het met G of zonder G? Wie dan ook, het is krankzum. De Raadswagen, Oeles jeugdtrio Fine nummer 1 en de adjudanten Keanu en Bram. Hier komt de Prinswagen. Met de prins Mark II en zijn adjudanten Leon en Peter. Dit was dan weer de Oelesoptocht 2019. We hopen dat gij genoten hebt.